volgens mij zit jij meer in het buitenland dan in Nederland. Nou, ik zit op het moment veel in Spanje. Ik doe heel veel tournees in Benidorm en Torremolinos. En mijn conceptje Back to the Roots, waar ik mee bezig ben, dat slaat aan als een speer daar. Nou, in Nederland is het juist ook stervensdruk. Ik ben overal mee gestopt met het bureau waar we voor werkten. En alles weer in eigen hand genomen. En in mijn agenda is dat gewoon goed te zien. Ik heb een showtje bedacht, dat heet Back to the Roots. Ik zit bijna 40 jaar in het vak. Dat zijn liedjes van 40 jaar geleden tot nu toe, die ik mooi vind. Dus niet alleen van mezelf, maar ook van andere artiesten. En ja, dat willen de mensen horen. En dat gaat als een speer. Ik doe 4 keer een half uur, low budget. En dat is wat ik wil. Gewoon lekker weer in een kleine kroegje staan tussen de mensen. Een potje bier erbij en dat vind ik gezellig. Nou, ik kom hier natuurlijk heel veel collega's tegen bij Toppers van Oranje, waar we nu zijn. En ja, we kennen elkaar ook allemaal al 40 jaar. De oude garde dan. En wij zeggen natuurlijk vroeger op een bruiloft, toen had je natuurlijk heel veel collega's die je tegenkwam. Een Henk Wijngaard, een Sander en Andres, Patricia Pai in die tijd. Tegenwoordig is natuurlijk tijd veranderd. En daar moet je in meegaan. Maar ik was 14 jaar toen ik in een beroepsorkest ging spelen. Dus ik was heel jong toen ik in dit wereldje terecht kwam. Dus ik ben nu 52, dus ik kan nog heel goed terug naar van toen en nu en al wat er tussenin hangt.